We gaan eerst even waarom in de tijd. De tijd dat er nog gewoon gas in het Cambuurstadion lag. 3 dagen na de promotie naar de Eredivisie maken we met directeur Gerard van der Belt een rondje door het stadion. We zeggen onder oren een te lietse passenromte, een vertutte uitvak en het gas moest vervangen worden door kunstgas. We maken hetzelfde rondje nou nog een keer met Van der Belt om te zien wat er verloren is. We beginnen aan de achterkant van het stadion. Daar is een grut parkeerplakkaam voor de uitsupporters. Om ongeregeldheden vat te komen omheen met een stek. Die beveiliging werkt het prima. Ja, die krijgen we niet. Als we hier 8 tot 10 bussen kwijt moeten, dan zou normaal gesproken de Koopmanstraat helemaal afgezet moeten worden. En de gemeente heeft gezegd van nou, dat willen we niet meer. Dus hebben we hier een behoorlijke investering moeten doen om een omhekt parkeerterrein te maken voor de uitbussen. En dat is het is mooi geworden, het heeft wel veel geld gekost, maar het is wel een verbetering wat betreft veiligheid. Meer dan €100.000 had het kosten en Cambuur is nog maar de gemeente importeren om die kosten te dienen. Vanuit het nieuwe parkeerterrein komen supporters van andere clubs in het vernijde uitvak. Dat vak is groter worden en er is plexiglas om het vak heen geplaatst. Ook dat had alles te krijgen met veiligheid. Dit is een eis van de KNVB. Er moet minimaal 400 man in het uitvak kunnen. En het uitvak dat was een van de slechtste van Nederland. Dat hebben we helemaal opgepakt. Het is een staantribune. Er kan ruim 400 man in het uitvak. Hij is groter geworden. Hij is beter zichtbaar geworden. Dus een enorme verbetering ten opzichte van wat we hadden. We rennen verder en wurm je us door het volk dat op de Ipendai aankomt. Van der Belt is onderwijs naar het nieuwe kunstgasveld, maar ook daar zit de directeur voor een dicht stek. Zelfs voor Van der Belt is het net makkelijk meer om Oerol Samar maar binnen te komen. Ja, kom maar dicht hoor, dankjewel. Nee, dat klopt. Het is allemaal goed beveiligd. Het is ook kunstgras, we moeten er zuinig op zijn. Er staat dure ledboarding die nu permanent er staat. We hebben een ledwall aangeschaft. Dus al met al is het wel in waarde toegenomen. Dus we moeten er nog zuiniger op zijn. Ja, dat kunstgas, dat had denk ik de grootste verhoring best voor Cambuur. Ja, dat klopt. Dat is een behoorlijke impact. Ik moet zeggen, dat is ook een enorme verbetering met het veld wat we hadden. We trainen hier nu ook elke dag op. Het is haastig gespoed geweest. Gelukkig wel met kwaliteit. Het is goedgekeurd, er zit een FIFA 2-star certificaat op. Dus we mogen hier op voetballen 4 augustus. Dan in het stadion. Daar binnen de kleedkamers hetzelfde bleun. Het binnen lietse romtes die het net uitbreiden worden kunnen. Dus zullen clubs als Ajax, PSV en Feyenoord raar opzien dat ze haar in 2 verschillende kleedkamers omklaaien moeten. Wat wel een verbetering is dat er een krachthonk voor de selectie in het stadionkamer is. Voor individuele training, voor de training, voor tijdens de training of na de training voor geblesseerde spelers hebben we deze ruimte omgedoopt tot een mini-fitnessruimte voor onszelf. Zijn we met name de technische staf en medische staf erg blij mee. Ja, dus juist het vaker bij andere clubs in stadions dat zijn rondte, ja, dat is geen overbodige luxe. Nee, klopt. Dit hoort eigenlijk in een stadion te zijn, in een modern stadion. Maar ja, dat zijn we niet, dus we hebben dat gecreëerd. En as good as it gets is dit een prima ruimte voor ons. Moet ik even een sleuteltje regelen. Sjoerd! Alweer een tichte door. En maar reden, want de passenromte is er bepaald nog net klaar voor. Nou. Hier moet nog wat nodig gebeuren. Ja, absoluut. Ja, dit is voor de open dag, voor de presentatie van de spelers de scooters. Maar dit moet nog helemaal gebeuren. Ja, het podiumpje is nu een klein beetje klaar. Maar dit is nog wel behelpen. Is het genoeg ruimte voor alle media-aandacht die er nou op Cambuur aankomt? Nee, dat is het niet. Maar we moeten het ermee doen. Het is behelpen. Het is niet Eredivisie waardig in ieder geval. We eindigen in de nok van het stadion in de businessruimte. Die hier Cambuur graag uitbreidje won, maar in steeds daarvan moesten er plakken inleveren worden ter faveur van de televisie. Helaas is het cameraplatform door Eredivisie Live afgekeurd. Dus het was te laag. Eredivisie Live heeft ook kwaliteitsnormen en die willen vanuit een bepaalde hoek filmen. Dus die moest hogerop. Dus we moesten of bovenop het dak van het stadion of in onze dure businessclubruimte een platform creëren. Nou, dat laatste hebben we gedaan omdat het te duur is om bovenop het stadion nog weer een extra camerapositie te bouwen. En het uitzicht van al dat platform zocht er dan sa uit. Van bovenaf zagen we hoe het Cambuur zijn laatste oefenwedstrijd van de Tarieding verliest. Het Turkse Elazığspor is maar 2-0 te sterk. Organisatorisch had Cambuur de zaken dus haast alle keer op water. Sportief had ze nog 1 week de tijd om de puntjes op de i te zetten.